NAVO waarschuwt. Mark Rutte zegt, wij moeten ons voorbereiden op oorlog. Dan ga je al vraagtekens zetten. En tegelijk laat onderzoek zien dat 70-80% van die jongeren zegt, ik ben sneuvelbereid. En jij? En precies nu verschijnt prinses Amalia groots en positief in het nieuws na haar militaire opleiding te hebben behaald en een promotie te hebben gekregen. Maar zeg eens eerlijk, waarom zou dit toeval zijn? Want ik geloof het namelijk niet. Niet één bericht, niet één beeld, maar een patroon. Angst wordt herhaald. Opoffering wordt genormaliseerd. Militair zijn wordt geromantiseerd. En dit gaat niet over Amalia. Nee, dit gaat ook niet over Rutte. Zeker niet. Dit gaat over hoe een samenleving mentaal wordt voorbereid. En bewustwording is niet bang worden. Bewustwording is zien wat er gebeurt. Kijk mijn volledige video op mijn kanaal.